Een gorgel? Jij hebt echt super ogen. Ongelooflijk. Wakker worden! Wakker worden, wakker worden, wakker worden! Ik heet Bobba. Bobba is de beste waakgorgel van de hele wereld. Woesh, woesh, shur, shur, ja. Brutelaars zijn de allergemeenste wezens van de hele wereld. Als een brutelaar jou in je mond blaast, zeg maar, word jij heel erg ziek. En ze komen zeg maar altijd als de R in de maand zit. Brrr. De Groenlandse brutelaar is terug. Dat is een ramp voor alle kinderen. Ik weet hoe we de brutelaars kunnen verslaan. Ik heb een fantastisch, knotsgek plan. Kom ook kijken. Of niet, of wel.